Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er zorgen zijn over mogelijke escalatie van het conflict. Het gaat natuurlijk over het conflict tussen Amerika en Venezuela, heel dicht bij Curaçao. En alle 4 de fracties in het Curaçaose parlement hebben een brief gestuurd aan de voorzitter. Daarin vragen ze om een niet-openbaar overleg, het zogenaamde seniorenconvent, waarbij vertegenwoordigers van alle partijen aanwezig zijn en waarbij de dingen die worden besproken vaak geheim zijn. Het gaat over de conflict tussen Amerika en Venezuela en daarom kan wellicht niet alle informatie naar buiten worden gebracht. De verschillende fracties willen meer weten over de mogelijke gevolgen van het conflict voor de nationale veiligheid van Curaçao. En ze maken zich zorgen dat de recente militaire acties in het Caribisch gebied ook gevolgen voor ons kunnen hebben. Op 25 augustus was er al een seniorenconvent geweest onder leiding van minister-president Pisas, maar daarna is de situatie alleen maar verergerd, toegenomen. Amerika heeft heel veel militair materieel voor de kust van Venezuela gestuurd. Er zijn boten, er zijn vliegtuigen, er zijn meer dan 20 bootjes geëxploiteerd, of tenminste, die zijn opgeblazen. Er zijn meer dan 75 mensen al omgekomen op die bootjes. Dus de situatie is dermate ernstig dat de fracties van het Curaçaose parlement graag meer informatie willen hebben. Mogelijke stop op import tonijn. Dat heeft de overheid bekendgemaakt, want minister-president Kilmar Pik Pisas, die ook belast is met landbouw, milieu en natuur, die zal vanmiddag een gesprek hebben met vissers in de Caracas Baai. Het zijn vissers die nu gebruik maken van de FAD-installaties. Deze speciale constructies trekken veel vissen aan en daarom wordt er onder andere heel veel tonijn gevangen. Er wordt nu over gedacht om de import van tonijn niet langer toe te staan. Op dit moment wordt er nog tonijn geïmporteerd, maar de lokale vissers hebben zoveel lokale tonijn dat het wellicht een stop op moet komen. Daarover zal Pisas met de vissers vanmiddag om 6 uur praten bij Caracas Baai. En daarvoor zijn ook aanwezig minister Roderick Middelhoff en vertegenwoordigers van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. Pelikaan brengt tweede lading noodhulp. Het heeft allemaal te maken natuurlijk met de ravage die in Jamaica is ontstaan na orkaan Melissa. Er was eerst een eerste lading hulpgoederen die door zijn majesteit Pelikaan was afgegeven. Dat was op dinsdag 4 november. Gisteren kwam het schip terug met een tweede lading vol hulpgoederen. Het gaat onder meer om voertuigen, noodtenten en medische hulpmiddelen. Ook zijn de containers gevuld met 150.000 blikken voedsel en andere basisbehoeften zoals lampen op zonne-energie, jerrycans en generatoren. Toename van diefstal AKT-scooters, dat heeft het korps politie bekendgemaakt. Er is sprake van een toename van het aantal diefstallen van scooters op Curaçao, met name van het merk AKT. De politie doet een oproep aan de eigenaren van dit type scooter om maatregelen te nemen, zoals het parkeren van de scooter op een plek met sociale controle of voldoende verlichting. De politie zegt tegen de eigenaren: als je geen garage hebt, plaats je scooter dicht bij de muur van je huis of onder een raam van je slaapkamer. Politie houdt 2 dieven aan na achtervolging. Dat gebeurde gisterochtend toen de politie 2 mannen op het spoor was in de omgeving van Buena Vista. Er volgde een achtervolging die eindigde op de weg naar Welgelegen. En op het moment sprong 1 van de inzittenden uit de auto, wist te ontkomen. In ieder geval waren er nog 2 mensen aanwezig. De 3 bij elkaar hebben verschillende inbraken gepleegd. Dat bleek wel bij de voorwerpen die aanwezig waren in de auto. De 3e dader wordt nog gezocht, maar de andere 2 zitten vast. En er is een gestolen auto in brand gevlogen. Dat gebeurde ook gisteren bij de Kaya Kachu. Moest de politie aankomen. Ze zagen een Kia Picanto midden op de weg, volledig in de brand. Waren allemaal onderdelen weggehaald en daarna is dus de auto
in brand gestoken. Na het blussen moest de auto van de weg worden gehaald, zodat het verkeer weer door kon rijden. Maar het was een opmerkelijk gezicht om die brandende auto midden op de weg te zien. Dan is er ook nog een huis in vlammen opgegaan. Dat gebeurde gisteren. Moest de politie bij Morgenster samen met de brandweer aanwezig zijn. Het was een huis die niet meer bewoond was. Is helemaal in brand opgegaan. De brandweer heeft vooral gezorgd om te zorgen dat de brand niet oversloeg naar andere huizen. Er wordt onderzoek gedaan hoe de brand heeft kunnen ontstaan. En daarmee hebben we de eerste 7 belangrijkste nieuwsberichten gehad. We gaan nu naar een break en zijn zo bij u terug. Você aqui com a Dushi, ora botin e liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir mi website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! Er was een politiecontrole in Santa Rosa gisterochtend bij de Caia Tuna. En dat is voor de mensen die in dat deel van Curaçao wonen een plek waar het druk 's ochtends heel druk kan zijn. Het is bij We beginnen met een politiecontrole in Santa Rosa. Voor de mensen die in de buurt van Santa Rosa wonen, die weten dat de ochtendspits enorm kan zijn. En bij de Caia Tuna, dat ligt achter Riet Santa Rosa, bij de kerk van Santa Rosa, willen mensen nog wel eens een klein stukje door een eenrichtingsstraat de verkeerde richting rijden. Nou, de politie heeft daar een flinke controle gehouden gisterochtend. 117 voertuigen werden gecontroleerd en 96 daarvan kregen een procesverbaal. En daarbij ging het onder meer voor het rijden zonder keuringskaart of rijbewijs, maar ook voor het rijden in verboden richting of het rijden met een telefoon aan het oor. Dus dat de chauffeur aan het bellen is terwijl hij aan het rijden is. Politie laat weten dat de verkeerscontroles zullen worden voortgezet. En er zijn 2 voertuigen met een takelwagen weggesleept. Daar in de buurt, op de Kadouci-straat, was er gistermiddag een ongeval tussen 2 voertuigen. En daarbij ging het om het niet verlenen van voorrang. Het gaat om de Kadouci-straat bij de kruising met de Caia Flor di Libertad. Bij het ongeluk liep een vrouw een verwonding aan haar borst en hoofd op en had geavanceerde medische zorg nodig. Ze is naar het ziekenhuis gebracht. En dan gaan we over voetbal praten, want Curaçao is er klaar voor. De wedstrijd tegen Bermuda. Die wordt donderdag op Bermuda gespeeld. Gisteren, woensdag, was de laatste training. Die is in alle rust afgewerkt. Er zijn geen blessures. Dick Advocaat kan over 23 fitte spelers beschikken. En u weet het is heel belangrijk dat Curaçao wint. En als we daarna ook nog volgende week winnen van Jamaica, gaan we sowieso door naar het WK 2026 in Amerika, Mexico en Canada. Dat zal voor het eerst zijn dat Curaçao zich daarvoor kwalificeert. En de mensen hier op Curaçao, die dus niet naar Bermuda of Jamaica kunnen om Curaçao aan te moedigen, kunnen naar het Weigat. En daar is een soort mini-stadion gebouwd. Met plaats aan 2.500 mensen die daar op tribunes naar de wedstrijd kunnen kijken.
Vanaf 6 uur is iedereen welkom en de toegang is gratis. En nog meer nieuws. Corendon, de officiële sponsor van de Curaçaose Voetbalbond, heeft laten weten dat als Curaçao zich plaatst voor Amerika, Corendon een dag lang niet Corendon heet, maar Cor en Dick. Naar de nationale bondscoach Dick Advocaat en zijn assistent Cor Pot. Laten we het hopen. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want de Ecuadorianen die hebben gedemonstreerd om nee te stemmen tegen een mogelijke terugkeer van buitenlandse militaire bases. Het gaat erover dat de bewoners van Ecuador zondag kunnen stemmen over de vraag of buitenlandse militaire bases weer in het land mogen worden toegelaten. En dat is actueel, omdat Amerika dat weer wil. Er is ruime tijd geleden door de Ecuadorianen gezegd dat buitenlandse mogendheden geen militaire basis mogen hebben. Maar daar wordt nu over gekeken of dat wel mogelijk is. Het is namelijk veel minder veilig in Ecuador dan in de periode toen de militaire bases werden gesloten. Dat was sinds 2008. En Amerikaanse troepen zouden dan weer in Ecuador kunnen terugkeren. En daar is niet iedereen het mee eens. En daarom was er een grote demonstratie tegen de nieuwe voornemens. En daarbij gaat het niet alleen over het toestaan van buitenlandse militaire bases, maar ook voor het bijeenroepen van een grondwetgevende vergadering om een nieuwe grondwet op te stellen. Wordt zondag duidelijk of Ecuador daarvoor stemt, ja of nee. Wij houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws in de omgeving voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer. Dan weten we ook of Curaçao gewonnen heeft van Bermuda. Tot morgen. Het beste. Dag.